Vandaag het IJsselduo in Assen. Hoe gaat het? Ja, het was bijzonder gezellig en het is altijd weer gezellig hier natuurlijk. Sowieso boven in het land, in het noorden van het land, het is altijd een heel gezellig volk en ja, het is weer top. Maar dat kan ook niet anders bij TV Oranje Radio NL, hè. Jullie hebben eens een keer één clipje niet zelf gemaakt. Dat klopt inderdaad. En die hebben jullie ook als het goed is, hè. Ik heb het bij jullie nog niet gezien, maar dat is echt de eerste, ja. Maar hoe komt dat? Jullie zijn zo juist bekend dat jullie zelf alles opnemen. Ja, dat klopt. Maar voor een goed doel, Jelle werkt me toch al mee. En, Nou, ik denk dat jij een andere bedoelt. We hebben namelijk voor het goede doel, voor Service Dog, ook een clip gemaakt. Die heb ik nog niet gezien namelijk. Nou, maar die zal ongetwijfeld bij jullie komen, maar... Ik zag laatst een clip voorbij komen uit ergens Mallorca, geloof ik. Dat klopt helemaal. Die hebben we gemaakt tijdens een artiestenrace met een stel hele fijne collega's. En het was een heel groot feest. het goed doel, ja. Daar hebben we een videoclip opgenomen met meerdere artiesten. Ik dacht dat je dat bedoelt, maar dat is ook, ik denk dat die vandaag man bij TV Oranje gedraaid wordt. We zijn daarvoor benaderd en ja, wij vonden dat zo'n goed doel. Je wordt regelmatig voor dingen benaderd. Maar dat vonden we zo leuk, dus hebben we gewoon gedaan. Nou, dat gaan we nog niet verklappen, maar we zijn bezig met een nieuwe single. En het wordt ook weer een beetje een vreemd nummer. Zoals jullie van deze duur gewend zijn, een beetje geinig. En daar houden wij ook van. En binnen nu en een maand denk ik, dan hebben we hem wel klaar. Dus volgend jaar kan in Assen weer iedereen uit zijn dak gaan met het IJsselduo. Dat hopen we wel. Als we net zoveel steun krijgen als met de rest, dan komt het wel goed.